Boukje, Yveske en Lomke. And there's Bella. Hey, Yveske. Was it a bit scary? Tyrone, all siblings. Hey. Sisters. And the big brother. Yveske en Bella. Hey. And Heath. It's your brother. Hello? And look at Bella. Her dappled coat. Just like her mom, Queen Unique. And Boukje also has a beautiful coat. Yeah. And Lomke, she has a bit of a brown coat, but it will go out and turn black again. Hey, Sally. Tyrone and Reisi. Playing and playing and playing. But now they don't. Yes? Please? Rijntje en Dolly. Op. Nou, wat knap. Terug. Zo. Ja. Op. Op. Terug. Deze. Terug. Terug. Zet maar terug. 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 Af. Terug. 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 Goed zo. Shit, aan jou hadden we een hapje. Nou snap ze het, denk ik. Op. Terug. Goed zo. Op. Terug. Terug. Wat erop dan?
Hey, Zo. ga eens in. Ja, goed. Terug. Nou, nee, wacht even. Zo, jou gaan we nog niet zien. Krapje, goed zo. Zullen we nog maar even zetten? Ja. Dat is het nou alleen? Op. Goed zo, dit is heel goed. Net terug. Op. Dan nog een keer langs. Op. Op. Oh, je moet verbinding houden. Nou, op. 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 En op. Op. En commando. Commando op. Goed zo. Goed zo. Ja. Terug. Ja, dan loopt ze een beetje aan de teugels. Dus hij is terug. Nou, super knap, hé. Goed. Nog een keer? Op. Nog een keer. Op. Hey, joh. Nou, zit maar. Op. Op. Hey, hey, hey. Goed zo. Zo. Ja. Terug. Terug. Kom maar, niet zo zoeken. Dubbel lief. Terug. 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 Nou, wat stoer, hé. Zullen we maar stoppen? Ja. Stappen. Reissie. Good morning. Oh, braaf. Super. He's doing great. Goed zo, jongen. Hallo? Kom. Braaf, goed zo. Let op. Draf. Kom. Goed zo. Braaf. Oh. Oh. Nee. Oh. Goed zo. Braaf. There's Yveske. Oh. Stappen. Goed zo, braaf. Kom. Braaf, Reissie. Nee, hey, hey. Goed zo, braaf. Oh, stappen. Oh, stappen. Braaf. Peach. En de fillies. Boukje, Blomke, Yveske en Belle. Hey, I have a surprise for you all. Sally. Hello. Please don't. Kom maar, Rijn. Rijntje. Dolly. Sally. Reissie. They already know. Yesterday I didn't bring them outside
in the pasture because it was raining. But now I think they can go there. Well, I think they like it. Adeline, Deutsch en Belja. En Rijssie. Blamke. Boukje. Yveske. En Belle. Hey Belle. Hi. Yveske. Belle. Dolly. Tyrone. En Sally. Okay. And Rijntje. Glendy. Rijssie. En Peach en Daisy. Oh, voorzichtig. Hé, Tanje. Mooi. Braaf. Sally. And I need this to clean her mouth. Hey Ron, Hoi. do you want to help me? Ja. Come. You can stand here. Het is als kinderen met Juster. Gelukkig. Goed zo, Sally. Sally is meer dan het drinken. Ja. Ik ben helemaal wierd. Ja, oké. Mijn gezicht zelfs. Oeps. Eentje. Hines vinden dat zeker net leuk.
zit wat rotzooi tussen. Misschien is het zo filmen? Is het dichtbij? Ja. Oh ja. Zo zit al je rotzooi tussen. Ja. Eeuw. Het stinkt heel erg. Zo dan wat. Moment. Tomorrow we do it again. Yeah. Okay? Happy. Sally. Peach, Daisy en Glendy. Zal ik het doen? Oh, haast. Daisy. Daisy. Hé Rijn. Vet goed. Het is hier helemaal alleen nog lukt, hé. Goed gedaan, jongen. It's time to braid Rijsie again. Hey. Goed zo. Goed zo, hè. Hey, daar.